Oh, ons Jasmin. Oh, wat een topsong toch. Oh, dat is echt een topsong. Hè. Doorheen haar tranen zag ze hem verdwijnen. De allermooiste jongen van haar straat. Hij zei, ik wil nergens meer met jou verschijnen. Ik heb geen behoefte aan je kinderpraat. Maar door het raam zag zij haar vriendinnen. Ze riepen haar naam en schreeuwden het uit. Alle meisjes aan de macht. Laat je nooit door iemand kleineren. Hou je klaar vannacht. Zet de ladder bij het raam. Grijp de macht en het tij zal weldra gaan keren. Het is meisjesnacht. Wacht maar op de volle maan. Ja, ook een stoere madame. Hè. Ik wou zo zeker... In het begin denk ik wel dat ze nog zoekende was naar haar eigen richting en repertoire. Maar met dit denk ik dat ze zich echt op haar plaats voelde qua genre. En dat straalde ze ook uit. Dus als ze maar zelf kon schrijven. Met die gitaar in haar handen, ja, een stoere madame. Geen greintje verdriet, hij was haar niet waard. Alle meisjes aan de macht. En zijn foto scheurde aan flarden. Hou je klaar vannacht, want de meisjes zijn paraat. Grijp de macht, ach het leven zal je wel harden. Voel je ook die kracht, onze vriendschap in kwadraat. Schone vrouw ook, hè. Jasmin kon er een moment een klassemadame zijn en een ander moment een boerin, hè. Als ik het zo moet zeggen. Hè. Dat was ook een beetje een halve jongen. Ik herken daar heel veel in van mijn eigen vrouw. Hè. Ook zo'n type. Hè. Ja, 25 juni, de dag dat Michael Jackson stierf, Jasmin. En een paar jaar later mijn eigen broer. En sindsdien, ik heb dat intussen verwerkt, maar elk jaar op 25 juni, dan denk ik aan mijn broer. En dan denk ik, die is een feestje aan het bouwen met Jasmin en Michael Jackson in de hemel. Stom, hè? Maar voor mij is dat zo, ja, dat geeft wel wat troost. Ik vind dat een hele bijzondere dag daardoor, 25 juni. De markt was meisjesnacht, al haar vriendinnen waren daar. Alle meisjes aan de macht, laat je nooit door iemand kleineren. Voel jij ook die kracht, onze vriendschap in het kwadraat. Alle meisjes aan de macht, en het tij zal... Maar Jasmin zit nog zo in het geheugen en in het hart van onze luisteraars. Want altijd als wij Jasmin draaien, want wij draaien dat nummer nog geregeld, komen altijd reacties binnen van zo fijn dat jullie Jasmin nog draaien. Ja. En wat een fantastische madame was dat toch. Dus, het zit in het hart van vele mensen, ja.